over ontdekkingen gesproken. Ik zei het al een beetje, hè? Het wordt wel een heel aparte Sera-selectie dit jaar. En hier viel mijn oog direct op Stijn. Coteau de Béziers. Mooie streek. Mooie streek, voor veel mensen nog een beetje onbekend. Vroeger onder de naam Coteau de Libron, verwijzende naar die rivier. Mm-hmm. Eigenlijk ligt het zo dat stukje tussen twee rivieren, de Libron en de Orp. En we zitten in een prachtig stukje natuur, schoon zoals je zegt. Het zijn eigenlijk de uitlopers van de Cévennes tot aan de Middellandse Zee. Eén zaak, dat is mooi. Die nieuwe, vrij nieuwe appellatie, Coteau de Béziers. En dan het druivenras, Roussan. Bijzonder interessant. Ja, want ik zou dit niet meteen linken aan die regio, maar eerder aan de Rhônevallei. Ja. Roussan, Marsan. Inderdaad, maar die Roussan gaat ook een ander profiel hebben dan in de Rhône. Voilà, en misschien daarom dat ze hem ook doen. Hè? Ja. Ik laat hem jou al uitschenken, want ik wil ook heel graag iets over dit wijnhuis vertellen. Alma Cercius. En mag ik eerlijk zijn, dit heeft voor mij al lang geen geheimen meer. Waarom? Wel, 2 jaar geleden heb ik zelf nog dit huis uitgeroepen tot beste wijnmaker van het jaar, naar aanleiding van de 100 beste zomerwijnen in het Nieuwsblad. Die Guillaume Bonsoms, wat een man, hè? Directeur, œnoloog. En ik ging bijna denken, een koppige Catalaan, maar Catalaans is hij niet. Maar die eigenzinnigheid. En het mooiste wat hij mij ooit vertelde was van, kijk, wat wij maken, want het is toch een heel uitgesponnen bedrijf. Ja. Alles moet goed zijn. Van het absolute begin, basic gamma, tot de top die ze maken. En zonder veel franjes, zonder veel gedoe. Respect, Fransen zeggen chapeau. Kijk, dit is ook niet voor mij hoor, die Roussan. Benieuwd wat dat geeft. Maar wat mij nu ook weer opvalt, hier staan we nu met 2 glazen. Ja, je zal ook wel zien. Dus we hebben enerzijds het Rieslingglas, die iets fijner is als het Cabernetglas. Dus Cabernet die we zouden linken aan rode wijn. Rode wijnen, een beetje tanninrijke wijnen. Maar als we het profiel gaan zien van die wijn, gaan we hier gaan zoeken eerder naar elegantie en hier gaan we zoeken naar een beetje de Rhône-variant. Dus als we zeggen van hier gaan we meer het Rhône-profiel in terugvinden, in die Cabernet. En hier gaan we zo eerder het elegant. Begrijp ik het goed? We gaan nu 2 verschillende wijnen proeven uit 1 dezelfde fles. Is goed, hè? Ja? Is goed, hè? Oké. Waarom niet, hè? Oké. Misschien heel leuk om iemand op verkeerde been te zetten als je thuis iets gaat doen. De test heeft al meermaals bewezen om 1 soort wijn in diverse glazen te zetten en dan mensen zeggen van oké, ik vind wijn 2 beter dan wijn 1, terwijl dat eigenlijk dezelfde fles is, maar in andere glazen. In de neus vind ik ze toch beide een beetje hetzelfde profiel. Dat typische meidoornachtige, een beetje honing, dat rijp fruit. Dat licht kruidige dat er mooi in voorkomt. Klopt. Maar dan gaat het eigenlijk komen. Hier gaan we gaan kijken naar dat florale om dat fruitig naar boven te sturen en hier gaan we meer dat kruidige gaan accentueren. Benieuwd. Iets meer aciditeit. Iets voller, iets krachtiger. Dan sta je daar, zo'n beetje met je mond vol tanden. Hè? Effectief. En vooral de kracht komt volgens mij vooral uit het tweede glas. Je waar kan eigenlijk waar met... ik één een beetje meer het elegante vind, mm-hmm. zal de wijn zich meer ontplooien in het grotere glas omwille van dat hij meer zuurstof krijgt. Stel dat je met 2 een fles gaat delen en je hebt de voorrecht en de hoofdrecht, dan start je bij het voorrecht met dit glas en het hoofdrecht met dit glas. Ik kan mij een fles niet toekomen hoor. Zeg, zal dan ook wel een tweede flesje op tafel mogen staan. Dat kunnen we ook doen natuurlijk. Hè? Kan ook. Nee, dit is mooi. Dit is heel apart. Misschien niet zozeer de dagelijkse drinkwijn, ja? Want hier hoort een gerechtje bij omwille van de kracht. Hè? Dus ik zou zeggen, we zitten er in die streek, ze mag gegrilde vis op jouw bord. Oh, een beetje vinkel erover. Mm-hmm. Hè? Maar, of waarom niet? Gewoon na de maaltijd, om te mediteren, onder die zuiderse zon. Een stukje kaas. Ik zou er iets anders bij denken, maar dat is voor een ander filmpje. Mm-hmm.